is inderdaad zo dat ik meestal mijn accordeon mee heb genomen. Ja, het gezelligste instrument wat er is natuurlijk. En deze keer hebben we gekozen voor een iets meer serieuzere inslag om ook om deze kant eens een keer te laten zien van Johan Veugelers. Een echt liefdesverhaal uit het leven gegrepen, want zo is het gegaan tussen mij en mijn vriendin. En we hadden zoiets van, ja, we gaan dat op een hele realistische, gevoelige manier brengen. En die accordeon, ja, dat paste dan net iets minder erin. Dus we gaan eens een keer een zijstapje maken. Hij zegt van ja, dit verhaal gaat over hoe we elkaar hebben ontmoet. Jouw kennende zal dat niet helemaal serieus zijn gegaan. Oh jawel, ik kan soms met momenten best serieus zijn hoor. Maar het is inderdaad, ja, ik kwam een hele mooie Vlaamse schone tegen. En mijn hart was niet vrij op dat moment. En ja, ik heb daar inderdaad alles voor aan de kant moeten zetten om daarmee verder te gaan. Dus dat had nogal wat voeten in de aarde. Maar dat is een hele goede keuze geweest. En ja, wij zijn dol op elkaar en we wilden dat op deze manier laten zien. Dus de dame in de clip, dat is ook daadwerkelijk mijn vriendin. Ja, je bent uiteindelijk aan het twijfelen en je gaat niet zomaar in één keer denken van volgens mij voel ik dit en ik zet alles aan de kant. Dus je moet dat natuurlijk wel onderzoeken. En heel eerlijk, ja, dat is dan met de leugentjes om best wil gegaan. Maar dat is niet mijn stijl en zo ben ik niet. Daar had ik ook last van. Dus ik wilde dat zo snel mogelijk achter de rug hebben. En toen we allebei tegen elkaar gezegd hebben, al vrij snel genoeg van luister, we gaan ervoor. Hebben we dat ook gewoon gedaan. En wanneer gebeurt dat tegenwoordig nog, zo'n echt liefdesverhaal, hè? Heb je muzikale plannen al verder gemaakt? Uiteraard, ja. Het is zo, je moet altijd een paar stapjes verder kijken. Heel veel leuke ideeën liggen op de planken. En er zit zelfs een album aan vast te komen binnenkort. Dus daarnaast in België zit ik nog bij de Stoempers. Een hele leuke muzikale groep. En dat loopt ook heel erg goed. Dus we blijven volop bezig. En de volgende single kan de accordeon gewoon weer om de nek. Die gaat er zeker weer bij horen dan. Ja, want ik mis hem nu al een beetje hoor. Ja, het is een gedeelde plaats. Mijn vriendin en de accordeon. Hè? En om de beurt mogen ze bij me slapen. Hè? Zo gaat dat.